Goedemiddag, dames en heren. Vandaag herdenken we onze moderne onafhankelijkheidsdag. Die dag waarop we op respectievelijk 12 november 1933 en 1944 onafhankelijk Oost-Turkestaanse Republiek in Kashgar en Gulja hebben opgericht. Dit is de dag dat de Oeigoeren hun vaste beradenheid voor onafhankelijkheid hebben getoond. Dit is de dag dat de Oeigoerse natie hun verlangen naar de democratie heeft getoond. Dit zijn de dagen dat duizenden levens zichzelf opofferden voor de onafhankelijk Oost-Turkestan. Deze dag is met grote eer aan onze voorouders herdacht. Omdat dit de symbolische dag van de Oeigoerse onafhankelijkheid is en de dag omdat dit dag van het instellen van de spirituele pijlers voor Oeigoeren. Het is dus de plicht van elke Oeigoeren om de geweldige geest van onze voorouders te onthouden en te slagen. Hoeveel grote offers werden gebracht en de duizenden levens verloren voor de onafhankelijkheid van de moderne Oost-Turkestaanse Republiek. Zonder steun van de andere landen en met directe inmenging en samenzweren van de voormalige communistische Sovjet-Unie werden op Oost-Turkestan binnengevallen door het Rode Leger van China en gekoloniseerd op 12 oktober 1949. Vanaf dat moment hoeveel Chinese heersers sinds de bezetting verschillende manieren en assimilatiebeleid hebben toegepast. Hebben ze geleverd voor de openbare geest van de Oeigoeren natie. Met het lood de diepte van de wanhoop toonde de Chinese regering echter haar ware duivelse gezicht aan de bouwde concentratiekampen om de hele Oeigoer-natie uit te roeien, waar miljoenen Oeigoeren worden vastgehouden, vernederd, gemarteld, vermoord, gedwongen om de overtuiging en de cultuur te ontkennen en de identiteit van de Oeigoeren. Kortom, er is een open genocide gericht tegen de Oeigoeren in Oost-Turkestan. Wij zijn afstemmelingen van een grote natie die Chinezen heeft gedwongen. Wij zijn de afstemmelingen van een grote natie die Chinezen heeft gedwongen de grote muur op te bouwen. Wij zijn de afstemmelingen van een grote natie die nooit tot slaaf is gemaakt. Wij zijn afstemmelingen van een natie die onafhankelijkheid en de vrij leefde. Hoeveel we te maken hebben gehad met een ongekende genocide en het doelwit zijnde geworden van de afschuwelijk misdaad van Chinezen, hebben we de resolutie om onze onafhankelijkheid te herwinnen. En wij zullen ervoor vechten totdat we volledig onafhankelijk zijn. Het hangt af van onze consequentieoffers inspannen. We hebben vertrouwen in het herwinnen van onze onafhankelijkheid, omdat die afstemmelingen zijn van de dapperste, meeste rechtvaardig. Democratie, natie. Lang leven onafhankelijkheid van Oost-Turkestan. Hartelijk bedankt namens Stichting Support Oeigoers van iedereen. Dank u wel.